Het is het ideale parcours, zei koersdirecteur Frank van Zitteren over de Scheldeprijs tijdens de parcourspresentatie in het stadhuis van Terneuzen. Ja, dan weet je, dat wordt weer een spektakel met in ieder geval de juiste ploegen en straks hopelijk ook een paar hele mooie grote namen. Ook dit jaar gaat de Vlaamse voorjaarsklassieker weer van start in Terneuzen. De gemeente waar de organisatie al jaren fijn mee samenwerkt. Een gemeente die ook meedenkt en zeer sportief is en ons altijd heeft goed geholpen. We starten al met een pittige tunnel en dan hebben we de mooie wijsheid van Zeeland. Het is vooral die Westerschelde-tunnel die op dit moment wat vragen veroorzaakt. Want door de werkzaamheden in 2027 lijkt er geen Scheldeprijs plaats te kunnen vinden op Zeeuws-Vlaams grondgebied. Wel, we zijn daarover geïnformeerd en we proberen een oplossing te zoeken om toch in deze regio en in Terneuzen te kunnen blijven starten, omdat we hier ook al zoveel jaren te gast zijn. Het zal niet evident zijn, maar voorlopig hebben we daar nog geen 100% oplossing voor, maar we werken er wel aan. De ambitie is er dus wel, maar toch zou een start in Terneuzen er niet in zitten. Middelburg lijkt de meest geschikte kandidaat om het stokje voor 1 jaar over te nemen. Al wil Vissers daar weinig over kwijt. Er zijn voorbereidende gesprekken, maar voorlopig kan ik daar nog niet zo heel veel over vertellen. Misschien bent u al heel goed ingelicht, maar we kijken uit wat de mogelijkheden zijn. Goed ingelicht zijn we zeker en wel door wethouder Van Tevoren zelf, die er geen doekjes om wint. We zullen geen startplaats zijn. We gaan zo meteen ook even met de collega van Middelburg en de organisatie van de Tour in gesprek om te kijken of zij het eenmalig kunnen overnemen van ons. En dat neemt niet weg dat we deze plaatjes in 2028 gewoon weer moeten gaan zien in Terneuzen. Ja, het werd vandaag nogmaals benadrukt. Hè. We zijn toch een beetje in een langdurige relatie. Dus daar gaan we weer voor.